Ja, ne? Het lijkt mannen willen les leren, man. Kom eens van het easy way. Dat lijkt mannen willen les leren. Sorry, ik moet interviewen. Hoe kan we de gun schiet? Want hij is in je ogen neefs. Praat je nou van Gansi? Is dieper als die fucking hier. Sorry, ik moet vloek, wat het is zo. Die mannen gaan leren. Ons is van je plek. Hoe dus ons mekaar daily. Als mannen zoals drapper en fake dug, wat loopt Hailey? Kom en sit samen, zo groot zij kijkie. Luister naar mij mooi en moet niet je ding mistaken. Het is moeilijk om me op te mis voor mij, ik zijn mijn prime. Wat die je zie je dat zie ik is hier net voor de guide. Wat ik meen is ons plus, niemand moet ons divide. Hoe komt dan die fietsen van allemaal hier zo met de reis? Hoe komt dan die love met die hate wil die skies? Kijk die ik zal zelf fietsen met ouwens en years why. Zal een hit potential en kan ik een top fly. Wat los gewoon net die attitude en take die advice. Dan zien ze hoe je grow, dan zien ze gauw huilen en boek je first show. Hoe komt zij zo love en connect met die folks? Hoe gaan zij support krijgen, zij het zelf is zo. Ik is bij je lang, die I've seen how it goes. Als zij move met beef, alle kies voor jou. Alle kies net die mannen met ambitie met oh. Zo kijk een beetje anders aan jouw visie en grow. Go. Hou op, brik. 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 Kom eens bouw. Breng maar brik. Bouw. Brik. Hou op. Kom eens bouw. Hou op, brik. Kom eens bouw. Kijk die, ja ik check net. Is mannen hier zo skriepen, klomp boys gepuif, maar steeds niet die niet van. Om te stoppen met beef en liever eerder maar fietsen. Die zie dat jou verlei jou al begin die mannen eerste. Want die is wat die mannen moest geweten. Students play rebel, net tot hulle geleer het. So ons leer hulle eers voor ons weet dus. Tijd vir die battle en die is net om te streven. So kom ons kies die kant, die bring die stenen man. Ons is aan van oudie in, hoe dan fight die tjene man. Kom ons groei samen, focus, kom ons groei die span. Kom ons bloei samen, notice, wie wil teen ons gaan? Niemand, want ons werk samen een plannie. Iemand, moet die goed sê vir money. Wie gaan, al die goed praat as die money. Tina, die man se woorde kan staan. Niemand.